Intro, het was Vlaams en we weer bij hun stuk, of een entree. Hallo gasten, we zijn er weer met een splinternieuwe vlog en weet je er wel nog, kijk daar heb ik een filmpje gemaakt van hier zijn, de Bug Assault 2.5, dus dat is hier die zotgeweren, maar ja, we hebben er al een filmpje over gemaakt, oei kijk dat plakt hier nog aan, we hebben er al een filmpje over gemaakt, kijk ik heb dat al de eerste keer gebruikt. Dat is eigenlijk voor te skieten, heb de vliegen en ja, met zot, dus je skiet eigenlijk, heb de vliegen met zot. En dus mag ik niet skieten van mijn mama, want anders is het allemaal gepateeld. Maar die mensen hebben mij dus gecontacteerd van, hallo Arne, ja, het was eigenlijk in het Engels. Hallo Arne, blablabla. Wou je er het wat anders op zijn? Het is eigenlijk zelfs maar de betere versie, want ik had hier blijkbaar een notenbril gekocht. Ja, de 2.5 en de 3.0 bestaat al. Dus het is nu de unboxing van de 3.0. Dus neem maar in de vulbak. Hey, ja, we gaan er niet meer smitten is, hè. Hopla. Ja, we zijn hier wel benieuwd. Ja, kijk, dat is hier toe komt. Dat is een doos. Hup, hoep. De max, we gaan dat openen. Kom maar, hup. Nou ja, kijk, we moest je het niet geloven. Het staat er wel op, Bug Assault. Oh ja. Kijk, we gaan dat open doen. Ik zie eigenlijk wel passeren op Facebook en Instagram en TikTok dat die man stiefje reclame maken. Oh ja, kijk, hier zou die erin zitten zeker. We gaan er een keer uitschuiven, Hopsakees. Ja, meer zit er niet in de dozen, een lege dozen nu. We gaan dat uitsmeten voorlopig. Dus dat is hier de 3.0. Kijk ze, hopla, je ziet wel Bug Assault 3.0. Nou, weer met twee stickertjes, de max. Dus for adults only. En verleden keer heb ik heel die handleidingen gelezen en gedaan. We gaan dat nu nog een keer doen. Kijk, ik ga nog een keer toe zijn. Dan ga ik het verschil toe gaan, ja, dus dat is hier de 2.0. Minuutje. En dat is hier de 3.0. Zie je het verschil? Ah ja, de 3.0 zo moet harder skieten. Dus het zit hier ook weer van alles en nog wat bij. Use ordinaire table salt. Wat wil dat zeggen? Ah ja, dat is niet moeilijk. Ik versta dat alle minuut. Al zegt hij als Vlaming dat je tafel zo moet gebruiken. Optional push safety. Dat is veilig, ja, het is veilig. Deadly accurate patricide. Dat is niet van belang. No batteries, dat er geen batterieën in zitten. Pop-up side indicator. Ah, dat de side indicator oppopt. Ja, de max. Ik zie kijk hier ook zo. Kijk van de andere is dat zo met zijn handeltje. Klik. En hier is met de knoppen de veiligheid. Ja, for adult only use non-toxic bug killing device. A gun for the pest hunter. Shoots like a mini shotgun. Yeah! Ja, daar kom je daar echt rot mee amuseren weer. Ik heb er nu twee. Ik kan er een oorlog voeren met mijn lief. Ja, Kimberly hangt eraan. Wij gaan een oorlogje voeren. Pieuw. We gaan een keer uithalen, nee. We maken dat niet weer in mijn vingers, niet. Ja, dat was bekend van dat is hè. Amai, gasten. Zo moet je dan blazen baan, want kan je er een keer wat zeggen, nee. Ik kan er niet zo goed tegen bloed. Dus als ik hier in mijn vingers niet, draai ik hier van mijn zuster. Ah ja, heel moet dan blazen baan, niet pees, kijk. Nee, maar dat is echt wel serieus. Als ik het wel van bloed zie of zo, het is niet direct dat ik van mijn zuster draaien. Maar het gaat in karturen ook, hè. Oei, je begint te draaien en te doen niet, toen. Ja, tegen dat dat hier allemaal open is, zeg. Amai, oh ja! Hela. Kijk hier, ik kan het al zien op de video's. Van die anderen is dat een rond magazijn. Wacht, ja, dat is hier die sticker. Use eye protection while operating. Dus je moet je een bril aan doen, bij dat je dat spel aan het opereren zit. We gaan dat niet opereren, er staat hier toch nog allemaal. Treat gun as loaded firmware all times. Ja, we kennen er ook niet van. Het enige dat ik weet is dat we de vlieg moeten afknallen. Oei, wat is dat hier nu? We gaan een sticker, maar hier eventjes plakken zijn. En dat zou hier ook moeten een sticker zijn. Ja, die andere is zoals gezegd, ja, het kostte dat 60 keer misschien eerst. En kijk, die is zoals gezegd lekker een groter magazijn, pijs ik. Nee, je ziet wel, kijk, die is hier dus een vierkant. Ik kan ook een andere erbij pakken. Nee, waar is dat? Waar is die hier?
Ja, kijk, de voorkant is ook iets anders. Dat is die non. Dat is hier die nieuwe, zie je wel. Kijk hier, dat is met de rondeke en hier met een vierkantje. Ja, het is ook chic, hè, ho. Ja, het is allemaal push fire, push save, push. Do not shoot in face or eyes. Wanneer kan ik niet? Bus! Ja, recht in mijn ogen eruit. Nee, mogen dat niet doen, zeggen ze. Ja, dan hou ik de carrière. Wacht, ik heb een minuut. Ja. Ja, dat is hier nu eentje voor de thumbnail. Oeh. Ja, en toen. Pieuw. Ja, dat is de maxen nu. Ja, dat is de maxen nu. We gaan deze hier een keer aan de kant leggen. Dus we moeten hem laden. Het zit nu wel nog eens zot in, hè. Maar kijk hier, en de ding schiet eruit, hè. Maar ho, het viziertje. Maar de macht. Dat het schiet. Bust, het vizier is wel naar beneden, hè. Kijk, hoe kijk, nee, zie het viziertje komt hier, moet je kijken, gasten. Hopla, eerst dat, hè. Toen. Patatse. Nou ja, en de veiligheid van die anderen, iedere keer dat je ze erlat, moet de veiligheid weer afleggen. En van die kun je hier een klikken en de veiligheid blijft afleggen. De max. Hou. En nu is dit voor de handleiding, hè. Want kijk hier, do not shoot. Ah ja, we mogen niet in doorski. Maar er hangt hier een brief aan, hè. Van die ander zat er ook een brief bij. Wel, we gaan hem ook lezen, hè. Voorzichtig erop doen, Arne. Voorzichtig. Ja, het scheurt alweer. Oh. Ah, het is de doos die scheurt. Speelt een rol. Ja, en misschien een beetje tekst ook. Maar ja, hou. Wijnpost. Ah ja, kijk hier, ze. Zoals hij het tinkie, hou, het shot die eruit vliegt, hoe dat is, hè. Duidelijk of niet duidelijk, ja. Unforgiven Deadly Sniper. Tap shake before shooting. Ah ja, van die ander staat dat er ook. Eenmaal keer hier, zei Ton. Een hele tekst aan uitleggen. En dat is misschien wel de grootste attractie van heel die video hier. Want dan kan je een letter Engels. En dan moet je dat hier nu lezen, hè. Configurations New Bug Assault Owner. Ja, nieuw, kijk eigenlijk al ervaring, hè. Maar ja, het is niet voor te stoeven, maar hey. Now you have the power to eradicate those pesky houseflies with your new bug assault. I want you to know that this product does resume skill. Ja, dat je het eigenlijk moet kunnen. Nee, maar ja, geen probleem, ervaringen. Zet er ook niet meer in. You need to awaken your primal hunting abilities. Ja, dat je moet kunnen schieten. Zeer kan er ook niet van wat ze hier zeggen. You must be patient. Patient, dus ze klappen er al juist over opereren. Dus ik ben de ja, nee, hou. Je moet geduld in. Geduld totdat de vliegen komen. Patient, practice and don't get frustrated. Dus je moet geduld in, je moet ervaring in en je moet niet nerveus komen. 3 dingen waar we dat moeite mee hebben. Maar hou. Build some targets for yourself with a sheet of tin foil. It a marker. Oh ja, dat is wel zo. Moet ik er een velken hangen en daar heb schieten. No. We are ready for the really big deal. I want to shoot the flies. Wat staan ze hier toen nog allemaal? Eerst. Also sand and dirt will destroy your gun and warranty. Dus als ik in de plek dat zoet erde en zand in mijn geweer toe, zit mijn garantie kwijt en is mijn geweer ook kapot. Ja, dat is zo jammer, zie. You have been warned. Iedereen, je zit gewaarschuwd. If you have any questions or issues, please call Lorenzo hotline to zijn nummer or email us at support@bugassault.com. You are also covered by our 90 days 1 year warranty. We will make it right. Shoot him dead, my friend Lorenzo. Ja, het is dus niet moeilijk, hè. Stelt als... Is dat hier nog allemaal in orde? Die... Oei. Ja, ik heb een beetje het gevoel dat hier heel veel te donker gefilmd is, die gasten. Maar ja, zwart. Dat draait hem niet om. Ik ben heel blij met mijn nieuwe zotgeweer. Ja, dat is echt een max event. De test is toch voor in een andere video. Maar we gaan dit weer toch een keer tegen elkaar skieten. Nee, wie dat er het beste skiet, natuurlijk. Oh ja, de veiligheid laten, kinderslot.
Allee, ik ga je er zeggen, gasten. Tot de volgende keer. Stefan, bedankt voor het kijken. En we gaan dat spel hier zeker nog testen. Het was maar de hun unboxing video hier nu. Eigenlijk is hun erin, omdat het buiten nog een beetje donker aan het komen is. Het is ook aan het regenen. En ik heb absoluut geen hoesten voor er in de regen te staan. En te filmen en te doen. Dus ik ga je toch nog een GoPro ophangen. We gaan dat komt allemaal in orde. I'm gonna be fixing that. Dus really thank you voor de 3.0. Dat wil zeggen, Stefan, bedankt voor de 3.0. En het zou tot de laatste keer zijn. Allee, bedankt voor het kijken. Joe! Hopla!